Okay, people, today's video is going to be very, very different. We have a special guest on the channel, my dad. Pap, zeg even hallo. Hello. So many people of you will not know this, but my dad was actually the main reason why I started with the aquarium hobby. Ever since growing up as a kid, we always had large tanks at home. And my dad just finished building this gigantic aquarium, and today we're going to talk about it. Oké, ik denk de grootste vraag die iedereen wil weten. Hoe groot is dit aquarium? Ja, heeft de inwendige maten van 3,10 meter, de diepte 2 meter en de hoogte 1,10 meter. In totaal ongeveer 6500 liter inhoud. 6500 liter. En dit is de grootste bak die je ooit hebt gehad, denk ik? Ja, dat klopt. Hiervoor heb ik een bak gemaakt van 2,44 bij 1,22 bij 70 geloof ik hoog. Dat was voor mij rond de 2000 liter water. Een grote bak. Ja. En je hebt hem ook zelf gemaakt, toch? Ja. Ik heb hem gemaakt van 4 centimeter dik multiplex. Daar is het hele frame van gebouwd, zeg maar. En waar de voorruit in zit, dat is een roeststaal frame die ik in het hout geschroefd en verlijmd heb. En in de bak zit vijverfolie om het geheel waterdicht te maken. Dat heb ik door een specialistisch bedrijf laten doen. Hij heeft het ter plekke hier in elkaar gelast en de aansluiting gemaakt op het roeststalen frame. En voor een stukje stevigheid komt gigantisch veel waterdruk op te staan. Zeker bij die hoogte van 1,10 meter. Heb ik rondom stalen IPE profielen gemaakt. Vertel even aan de mensen wat voor vissen je hierin hebt zitten. Ik heb geprobeerd om een Midden-Amerika biotoop na te bootsen. Best wel lastig om aan vissen te komen uit Midden-Amerika. Dus ik heb wel wat gesjoemeld, zoals dat heet. De cycliden komen wel allemaal uit Midden-Amerika. De Latijnse namen zijn Waipamheros nourisati. That's this one right here. And then you're probably wondering, but these fish don't look anything like in the picture. It's purely because these fish are still very small and they still have a lot of growing to do. Chuco intermedium. Reoheros lentiginosus en Reoheros coeruleus. En daarnaast nog Torrichtus aureus. En er komen nog Torrichtus heller hierbij. Qua zalm, dat is de bijvissen, dat is de ruitenvlekzalm. En dan heb ik nog Munchausia costae, dat is een vrij recente zalmsoort uit Zuid-Amerika. En daarnaast heb ik nog als bijvissen levendbarende uit geslacht Pusillea. En dan de welbekende hoogvinkarper Pusillea felivera. En daarnaast ook nog Pusillea mexicana. En daarnaast ook nog zwaardragers uit het geslacht Xiphophorus. En dat is Xiphophorus helleri uit het schiereiland van Mexico, Yucatan. Wat ik kan herinneren heb je 1 keer een zeewaterbak gehad. Ja. Maar heel vroeg ook nog wel eens Malawi en Tanganyika. Ja. Maar ik denk de afgelopen 30 jaar bijna alleen maar Midden-Amerika. Wat vind jij nou zo speciaal aan die Midden-Amerikaanse cycliden? Ja, het speciaal aan Midden-Amerikaanse cycliden vind ik voornamelijk het gedrag. En dan het broedgedrag, balsgedrag, broedgedrag. Deze cycliden zeg maar, die zetten eitjes af op substraat. Het zij steen, een stuk hout of in een hol. En na 2 à 3 dagen komen die eitjes uit, afhankelijk van de temperatuur. En dan is er gewoon broedzorg. Dus die ouders die zorgen voor hun larfjes, totdat ze vrij zwemmen. En dan gaan ze met die jonge visjes, als ze eenmaal vrij zwemmen, gaan ze door de bak heen. En beschermen hun tegen de medebewoners. En dan vooral de vraatzuchtige zalmen en levendbarenden. Dat vind ik vooral het mooie van deze soort cycliden, de interactie onder elkaar. Dit zijn allemaal nu nog jonge diertjes, zeg maar, dus hun volledige kleurenpracht moet echt nog komen. En dat komt helaas pas op latere leeftijd, maar dat is ook een natuurlijke bescherming tegen rovers. Als ze al op jonge leeftijd prachtige kleuren zouden hebben, zouden ze eerder ten prooi vallen aan de rovers.
Het zij andere vissen of vogels. Ja, de bak heb je zelf gemaakt. Volgens mij was het hele proces niet helemaal vlekkeloos verlopen. Nee, absoluut niet. Kun je daar nog iets over vertellen? Het is niet zonder slag of stoot goed gekomen. En dat had voornamelijk te maken met de soort kit die ik gebruikt heb om een vijverfolie aan het roeste staal te laten hechten en de ruit in het roeste staal te lijmen. Een gedeelte van die kit die werd gewoon keihard, waardoor de flexibele hechting gewoon verloren ging. En op een gegeven moment zat de voorruit gewoon los in het frame en het begon steeds harder te lekken. En eerst dacht ik dat het alleen dat probleem was. Dus heb de ruit met vrienden uitgehaald, helemaal schoongemaakt, het roeststalen frame schoongemaakt. En toen de ruit in een normale siliconen kit gezet. Nou, toen dat gedroogd was, hebben we weer gevuld. En dat ging 2 weken goed en toen begon die weer te lekken. Dus toen weer leeg laten lopen. Inmiddels zaten de vissen er al in. Dus alle vissen eruit gevangen, tijdelijk opgevangen. Toen de aanhechting van de vijverfolie op het roeststalen frame helemaal losgehaald. En vervangen door andere butyleenkit. En zoals het er nu uitziet, is het gelukt. Kun je de mensen thuis nog iets vertellen over de hele techniek van het aquarium? De verlichting, filter, wat je nog meer kan bedenken? Ja, zeker zo'n grote bak, dat vergt natuurlijk wel wat aandacht voor de techniek. Ik heb natuurlijk net even iets verteld over dat de ruimte goed verwarmd is, maar ja, het is natuurlijk altijd verstandig om de bak zelf te verwarmen. Daarin heb ik niet gekozen voor de alombekende verwarmingselementen. Dat zouden wel 10 of 20 in kunnen hangen, denk ik. Maar ik heb gekozen voor een zwembadverwarming. En die zit in de retourleiding van het water wat door het filter heen weer terug de bak in gaat. Dus eigenlijk een elektrische verwarming. Een soort spiraal waar het water doorheen loopt en zo verwarmd wordt. Ik heb gekozen voor een beadfilter. Een beadfilter is een systeem wat bekend is geworden uit de kooiwereld. Het is eigenlijk een heel groot vat van, ik geloof, 60 of 80 liter, dat weet ik niet meer precies. Helemaal vol met beads. En dat zijn korreltjes met een heel hoog hechtingsvermogen voor bacteriën. En daarvoor zit een ultrasieve, dat is een soort voorfilter. Het grote voordeel daarvan is voor een hele hoge zuurstofopname. Omdat het water door de zeef naar beneden valt. Verder heb ik nog 2 extra pompen in de bak. Totaal aan pompend vermogen ongeveer 40.000 liter per uur. Ik heb gekozen voor 2 soorten verlichting. Er is een lamp van bamboe, wire, pure sfeerverlichting. Dat lijkt net, je kunt wel zien aan de twinkelingen in het water, alsof de zon in het water schijnt. En verder heb ik 3 LED-tegels van Solarstinger om meer licht in de bak te krijgen en ook proberen op die manier wat algroei in de bak te krijgen. Ik denk als mensen zo'n grote bak zien, dat het eerste is altijd wat ze denken. Wat doe je met waterwissels? Doe je hele grote waterwissels of helemaal geen waterwissels? Ja, ik heb dus bewust gekozen op aanraden van een visvriend van me voor een beadfilter. En niet voor een bioloog of een extern filter of wat dan ook. En zo'n beadfilter wordt dus gebruikt in de kooiwereld voor echt grote vijvers. Die beadfilter die ik heb is geloof ik goed voor een 5 tot 30.000 liter. Nou, mijn aquarium is ongeveer 6.500 liter, dus echt zwaar over capaciteit. Ik vermoed dat ik qua waterwissels niet zo heel veel nodig heb. Maar dat zal de toekomst wel een beetje uit moeten wijzen. Het is een open bak, dus er verdampt wel wat water. Dus wat ik wel doe is bijvullen. Maar dat is tot nu toe nog het enige. Maar dat zal de toekomst een beetje uit moeten wijzen. Oké, dus je hebt de bak heb je zelf gebouwd. Maar we moeten eigenlijk nog even verder teruggaan, want eigenlijk heb je dit gebouwtje dus ook zelf gemaakt, toch? Ja, het schuurtje stond er al. En dat is een heel eenvoudig schuurtje, ongeïsoleerd. Dus wat ik heb gedaan, zowel het dak als de wanden,
bekleed met sandwichpanelen van 6 centimeter dik. Zodat het goed geïsoleerd is, dat de warmte vastgehouden wordt. En de vloer is eigenlijk het belangrijkste om het gewicht natuurlijk van die zware bak te kunnen dragen. Ik heb een betonnen vloer gestort van 30 centimeter dik. Dubbel gewapend. En daaronder nog 10 centimeter isolatie onder gedaan. Om ook de warmte weer goed vrij te houden. En wat ik tevens gedaan heb, is vloerverwarming in de vloer gelegd. Zodat ik qua verwarmingskosten zeg maar, zo min mogelijk kwijt zou zijn. Dus ik denk dat we allemaal wel kunnen beamen dat het een hele mooie bak is. Hij is ook heel mooi ingericht. Ik denk dat de mensen thuis ook heel veel benieuwd zijn over hoe je die achterwand en hoe je de inrichtingen hebt gemaakt. Want het is niet je standaard achterwandje wat je hierin hebt zitten. Ik ben een paar keer naar Midden-Amerika geweest en daar onder water kunnen kijken hoe die visjes in de natuur leven. En dat wilde ik heel graag proberen te zien na te bootsen, dat je het idee hebt dat je in een rivier zit te kijken. En hoe heb ik dat geprobeerd om dat zo natuurgetrouw mogelijk na te bootsen? Heb ik een achterwand gemaakt van basis, was het dus met de vijverfolie. Daarin tegenaan heb ik betonplex gelijmd. En daartegenaan heb ik Tempex gelijmd in combinatie met purschuim. Tempex en de purschuim heb ik zo bewerkt dat ik getracht heb om een rivierbedding na te bootsen. Oké, dus de aquarium is nu net een paar weken klaar. Vissen zitten er nu al wel een tijdje in. Ze zijn allemaal nog heel klein, nog heel jong. Wat zijn verder je plannen met het aquarium? Hoe zie je het aquarium over 6 maanden, denk je? Zoals je al zegt, de vissen zijn allemaal nog heel jong. Dat is echt een bewuste keus, omdat grote vis is zeker een Midden-Amerikaanse cyclide niet of nauwelijks aan te komen. Ik heb de vis allemaal geïmporteerd, een gedeelte uit de VS en een gedeelte uit Frankrijk. Het voordeel van jonge vis is dat ze, als je ze samen laat opgroeien, dat ze een eigen partner kiezen. Sommige vissen gedijen beter in een groep als los koppel. Hoe zie ik mijn bak over een half jaar, een jaar? Uiteraard hoop ik dat de vissen lekker zullen groeien. En ik kan nu nog een beetje moeilijk inschatten of de bak straks te vol zal zijn. Maar ik denk dat er een moment zal komen dat ik toch weer in mijn bak moet gaan staan. Met een schepnetje en toch wel zal proberen om er nog wat vis uit te vangen. Omdat het anders misschien te vol wordt. Nog één laatste vraag. Heb je wel eens in de aquarium gezwommen? Zwemmen is een groot woord, maar ik heb er wel met mijn snorkel en duikbril in gezeten. Ook tijdens de inrichting. Het is wel bijzonder om gewoon in je bak te liggen of te zitten met je duikbril op en je snorkel. Dat je op die manier het idee hebt van ik lig in een Mexicaanse rivier te kijken. Right, so that was my dad's massive cichlid tank. Bit of a different style video. Hope you guys enjoyed it. I'm sure we haven't covered everything yet, so I asked my dad to go and check out the comment sections. So if you guys have more questions, just let him know and he'll answer him as best as he can. That's it guys, thanks for watching, see you next time.